Welke verschillen of overeenkomsten zien jullie in je werkwijze? Ja, vette dingen maak je. Dankjewel. Ja. Jij ook. Ja. Ik was heel enthousiast dat ik met jou mocht praten. Dus dit is heel gaaf. Wat was je eerste indruk? Van jou? Ja? Nou, heel gezellig. Nou, wat ik zag toen ik zeg maar je werk ging bestuderen... toen zag ik, oh ja, dit is volgens mij iemand die... waar ik zelf ook wel... Sowieso zag ik, dat is nog iets wat volgens mij... dat een soort overeenkomst, toch wel een soort liefde voor Europa en de Europese Unie. Maar ik zag ook wel in jouw werk een fascinatie voor systemen en grote onderwerpen. Dus met drog natuurlijk heb je ook meteen een soort groot onderwerp te pakken. Met Are We Europe focus je. Is het ook meteen, het is allemaal heel groot en heel ambitieus en dat heb ik ook. Ja, en wat ik leuk vond ook aan Are We Europe om die website te zien, is dat ik ook wel echt een soort zag hoe jullie dus proberen met Are We Europe om verhalen echt op een dus grote maatschappelijke verhalen op een andere manier te vertellen dan hoe je ze in de reguliere media ziet. En dat probeer ik met mijn werk natuurlijk ook een beetje te doen. Maar ik denk dat we ook best wel wat verschillen hebben. Zeker. Die mag jij dan noemen. Het medium is al anders. Nou, ik vond inderdaad, als ik naar jou kijk, dan denk ik, wow, dit komt binnen. Dit is echt persoonlijk en heftig en intens. En dat komt natuurlijk omdat je een heel ander medium hebt gekozen. Theater is iets wat ik nog nooit met journalistiek had verbonden. Ik dacht, insane. Hoe vet, hoe cool dat je op zoiets komt. Dat je zo'n soort nieuw medium vindt. Wij proberen dat op onze eigen manier te doen en om nieuwe formats te vinden. Dat gaat denk ik niet zo ver als wat jij doet. Maar inderdaad proberen we denk ik allebei mensen te raken met een verhaal. Want als jij begint, dus als je raakt gefascineerd door een bepaald onderwerp, of hoe begin jij dan te onderzoeken? Of wat zijn de stappen of de fases hoe stuit je op een onderwerp? Nou, bij Are We Europe is het belangrijkste eigenlijk dat we proberen om thema's aan te kaarten die binnen Europa nog niet vaak aangekaart worden. Dus hoe we dat doen is dat we een enorme bak met, dat klinkt heel lullig, maar een hele groep van contributors hebben waar we contact mee hebben. Een groep van contributors noemen we ze. Contributors, dat zijn onze leden, zeg maar. En wij vragen hun regelmatig, wat zijn de onderwerpen die bij jullie spelen in de verschillende landen? Ja. En is dat niet eigenlijk een groter onderwerp? Iets waar we het allemaal over hebben. Hoe groot is die groep dan? Zijn dat er 100 of 500? Of? 900. Oh ja, dus 900. En dan zijn dat mensen van alle leeftijden? Of zijn het vooral jonge mensen? Nee, vooral jong. Ik denk dat de oudste zijn iets van 35. Oh, ja. Het zijn bijna allemaal mensen die in de journalistiek werken. Ja, dus die vraag je dan, zeg je, wat speelt er? Dus dat is een soort peer, een soort data ook bijna. Wat je dan, en die zeggen dan, nou, ik ben geïnteresseerd in line dansen in Oost-Duitsland. En dan gaan jullie daar een stuk over schrijven. Ja. Dan meestal komen we eerst op een thema waar we denken, wacht, sport speelt eigenlijk op een heleboel plekken. Dus dan kom je eerst met wat verhaaltjes en denk je, overkoepelend thema, sport. Dat is eigenlijk heel interessant, want sport is inderdaad de plek wat ik altijd op zondag keek met mijn oma, ging tennis kijken, weet je wel. En dat betekende dan heel erg veel voor me. En dat heeft ervoor gezorgd dat ik veel Zwitserland heel leuk vind, want Roger Federer komt er vandaan. Dat zijn van die soort van kleine connecties in je leven die heel nietszeggend lijken. Maar als je daar het verhaal erachter gaat vertellen, zegt het eigenlijk misschien veel meer over onze ontwikkeling. Maar sport is natuurlijk wel iets, ik bedoel, we zitten nu ook midden in het EK. Of het is heel veel aandacht voor ook sport in Europa. Dus wat doen jullie dan anders dan wat je gewoon al iedere dag hoort over sport? Ja, het verhaal vertellen over wat sport doet met mensen en wat het betekent voor de sociale structuren waar mensen in leven. Dus ja, we weten alles over wie er gescoord heeft en goed, of het goed gaat of niet, of we trots mogen zijn op ons team of niet. Maar het feit dat we trots zijn, is natuurlijk eigenlijk best wel een gek principe. Ja. Wie is de we en waarom zijn we trots op een klein groepje mensen die iets aan het doen zijn voor ons? En als we een EK spelen, dan spelen we dat tegen allemaal andere mensen in Europa. Waarom zijn al die andere mensen? Ja. En waarom zijn wij dat niet gezamenlijk? Die vragen vind ik heel belangrijk om te blijven stellen. Omdat het laat zien dat een politieke realiteit
ook maar een beetje gemaakt wordt. Mhm. En het EK is een van de momenten dat het gemaakt wordt. Maar de Dansmariekes in Limburg is ook één moment waar het gemaakt wordt. Mhm. De momenten van gezamenlijke identiteit. En sport is daar volgens mij een heel mooi medium voor. Dus daarom een heel mooi thema voor Are We Europe. Ja, dat is dan wel echt anders, denk ik, in hoe ik werk. Want ik heb dus geen bak met 900 mensen die ik dan mail van wat speelt er. Nee, bij mij begint het vaak veel persoonlijker. Dus heel veel verhalen of dingen die ik heb bijvoorbeeld een keer ik kwam erachter dat het iedere eerste maandag van het jaar openbaarheidsdag is in Nederland. Dus dat weten heel weinig mensen, maar dus iedere, zeg maar, dan zit je nog zo met die bitterballen en zo'n kater van oud en nieuw. En dan die eerste maandag kan je dus naar het Nationaal Archief. En dan gaat het Nationaal, en dan is dus officieel openbaarheidsdag. En dan hebben ze een soort zaaltje. En dan gaan ze dus gemiddeld 40.000 staatsgeheimen openbaren. En daar kwam ik dus achter. En dat vond ik dat hield mij zo bezig. Dat ik dacht, wat gek dat ook zo weinig mensen dat weten. En toen ben ik dus vanuit dat idee, dus, want er komen natuurlijk gewoon, er zijn gigantisch veel staatsgeheimen. Dus ook bijvoorbeeld ook heel veel saaie dingen. Dus bijvoorbeeld al het mailverkeer en zo over mensen die ooit in de gevangenis hebben gezeten. Dus eigenlijk de administratie van gevangenissen is ook allemaal opgeslagen als staatsgeheim. Maar ook dus alle notulen, weet je, wat we nu ook meemaken. Dus van de ministerraad zijn allemaal staatsgeheim. Heel veel stukken natuurlijk uit oorlogen. Maar die moeten allemaal dus op een gegeven moment vrijkomen. En toen, dus dat begon dan dus bij mij vanuit een soort persoonlijke fascinatie. En toen ging ik daar dus steeds meer over opzoeken. En toen ben ik dus op het idee gekomen om een serie te maken waarin ik de beste staatsgeheimen eigenlijk die dus op dat moment en een paar jaar daarvoor waren geopenbaard, dat ik die dus daarover ging schrijven. Dus dat heette dan dossier staatsgeheim. En toen ben ik dus een half jaar lang of een jaar lang ben ik dus heel veel naar het Nationaal Archief geweest. Maar niet alleen naar het Nationaal Archief, maar ook naar andere archieven geweest. Waar ze ook allemaal dat moeten openbaren. En het is natuurlijk heel slim, omdat als je er 40.000 openbaart, ja, welke journalist gaat dan 40? Ja, dat ga je dus gewoon niet doen. Dus dat is een hele slimme strategie om te zeggen, we zijn heel transparant. Ja. Maar dan open je zoveel dat je eigenlijk want het gaat dan ook in kilometers, zoals we het dan uitdrukken, omdat het dus zoveel. En dan kan zo'n journalist natuurlijk, ja, waar moet je dan? Maar daar ben ik dus, ik denk dat voor mij soms, dus ik heb een theaterachtergrond. En daardoor heb ik ook heel erg, als je theater maakt, leer je heel erg vertrouwen op je intuïtie. Ja. En leer je eigenlijk ook een beetje onverschrokken zijn. Ik weet niet of je dat ook leert als journalist, maar dat is je gaat natuurlijk, theater is zoiets raars, want je gaat gewoon eigenlijk naakt op een podium staan en zeggen, ik ga iets vertellen, maar ik weet ook niet of jullie zeggen, het is heel, heel gek. En je krijgt meteen die feedback van dat publiek. Je krijgt meteen die feedback van, dus het is heel kwetsbaar en je ziet ook inderdaad al die reacties en dan sta je dus je ontwikkelt wel een soort heel sterk, dus een onverschrokkenheid. En ik ben eigenlijk, denk ik, met soort die onverschrokkenheid dus in die enorme bulk staatsgeheimen gedoken. En toen ben ik, denk ik, heel erg onconventioneel te. Dus ik heb gewoon, zeg maar, een soort. Af en toe ging ik dan echt lijsten. Dus dan zat ik dagen, zeg maar, lijsten af. Maar soms ging ik gewoon ook dit doen. En toen vond ik dus per ongeluk een staatsgeheim wat eigenlijk pas in 2070 openbaar gemaakt mag worden. Maar dat had een medewerker per ongeluk in de verkeerde map. En toen werd ik een keer geïnterviewd inderdaad van, maar hoe heb je dat dan gedaan? En wat was dan je. Toen dacht ik, ik heb eigenlijk helemaal niet een soort journalistieke soort. Ja, ik heb gewoon, zeg maar, ik heb allerlei dingen soort geprobeerd. Maar daarin, dat verschil denk ik wel. Dus bij mij begint het altijd heel persoonlijk. Ik begin ook, heel veel verhalen beginnen met woede. En dan eigenlijk als die woede een beetje zo tempert, dan begin ik zo, en ik weer normaal kan denken eigenlijk. Ja. Dan ga ik me focussen eigenlijk op van, maar waarom ben ik eigenlijk zo woedend? En meestal zie ik dan ineens dat ik vaak best wel woedend ben op het systeem. Ja. Dus ik zeg ook heel vaak, of tegen mezelf, mensen kan je niet veranderen, maar systemen wel. Ja. En daarom vind ik het dus in mijn werk en in mijn verhalen, probeer ik me altijd te focussen op het blootleggen van systemen. Dus als ik nu bijvoorbeeld een verhaal over het toeslagenschandaal zou maken, zou ik niet, terwijl ik, zeg maar, Rutte echt niet
bijna niet meer kan horen, zou ik niet een verhaal maken over kijk Rutte, wat een gigantische droeftoeter is dat. Maar ik zou eigenlijk de vraag aan mezelf stellen, hoe kan het dat het systeem eigenlijk dit schandaal heeft gefaciliteerd? Hoe kan het dat het systeem eigenlijk gefaciliteerd heeft dat Rutte zich zo gedraagt? En hoe kan het dat we het zo lang dus konden negeren? En dat kost dus heel veel werk. En daar zet ik dan wel allerlei journalistieke, denk ik, methodes in. Ja.